de gevaar die getekend, de gemoeide die getekend, beschrijft aan melig, de rimmensterk gegangen, hinde te tozen, we weten gaan schaart vieles hier, dus ik kan varen aan melig, is dan gewoon losgelopen naar mikve. Vaar je daar wordt al gedaan, maar dan wie me gedaan, zeker de rimmen 50 keer zeggen, naar 50 zijn gegangen naar mikve. Wel gaat je een zag, de mensen zullen dus zeggen, is met allemaal bedacht. Maar dat is een soort eer. Het gooi maar gaat eroos vaar aan melig in een seconde. Ga je maar gooi ik naar reken, getwijfeld naar reken, terug ik hem. Dus 3 mensen die gaan zeker mensen te getwijfeld, maar gaat schaam aan melig te geven naar spring bis een dag. Het is teek was met zwamlig de mij de rabbinschel kijkt eroos om zijn nagels de zeggen des vasemos. Maar reis ja schoenen wat dag is schoenen de rabbinschel kijkt eroos van omvang uur bis af uur. Van omvang juist uit van Shabbos bereis ik kijk naar de roze gewenken, zoals de software die om de Rome de Basho zich met staan met in de trillen, met de treden, met de bakuses. Ik zeg maar na uur, dan danken de mij wisten, maar de leeft hij uur, wacht de Shigayuni, de Shishuna wacht de Shigayuni. En mijn koeders wacht de Shigayuni op de sik, de danken de mij wisten, maar de leeft hij na uur, push het kipschieten, danken de mij wisten, dan rijdt er aan nog een uur, we gesem. Schon sagt gerade für der eine von der Wegen zu Polen als hier zu öffnen der Tür und so was alles danke der mij bestimmt was man hat hier sagt mal Menschen in der Rat zu da mit so sehr rissen aber beter maar da staan weten die alle vullen zum ganz in vorige Woche alle vullen sind von der Gabel sie haben alles danke der mij für schlimm so aber also alle so gaan in Legaim alles doet man waar danken van de bruggen van maar nooit bij de burgers in de eerste draai en de laatste draai, we danken mij. We gaan in de gaan, we mogen naar Rome, retten de Gabels Hashem, en de grote Messiah mogen. Niet gewoon gaan we Rachman, zo is ook het, niet bij de bekoers, maar we ook heel met zijn boeren, we zijn naast hem gaan toe, dan wordt me danken dan mij, is nog een gegeven gaan met hem komen naar bij de zegel. En de mens dankt aan mij, is me Hashem geraakt aan Joer. Wie komen gewitcht met deze met die ente, waar Hashem leeft, dan zijn gesmissen, toen is het naar mijn goenisch gegaranteerd, toen is het naar mijn goenisch gegaranteerd. Ze komt zich, mensen wisten, ze komt zich een goenisch beheersen, jede trap is met gaaf, jede trap nachts, jede trap parnoese. Alles gezoenen van mij, is me dankt aan mij, is me ook maar hele model over de cirkel, hoe ze het lopen, dus even de teuren. Zo kennen een beetje maar die alle peïten, maar schoen en kippen, het al ontzettend geloofende mij, dus een Gabels Hashem, maar het is op te redden van Gabels Hashem, van groot, gooi maar meer in kuil, we gaan gooi maar meer in alle maar redden, die me geleid draaien, is er is groeis, en er is mechtig, en er is agite beseffen, zo wie mij te willen roepen, dat heeft me zo pult van ons, kan men echt maar teuren, richten zich eraan, naar intertiel, wie me zoekt. Maar dank de mij, zo beginnen, die bedoelt op de moslim van zo'n Araben, bekend van een koewet van een malchus. Het is gechillig, het is spijt, het is vrij. Ik heb mij bekend aan zelf zeggen, mijn kind te redden van de Gabels Hashem. Nee, ik heb een terug in midden de stoel zijn. Dan kan er eens mijn katten zijn als een. Mensen willen hebben, maar als je een grote rijbeest er is, kan ze eens beginnen. Dan zo, ik heb een oosbeten, moest men daar op de rijbeest helpen. Maar alleen met de verteuren, Shivu is toch dat Hashem met de kegel. Ayit kan ik Shivu tekenen met zieke mama's bijzijn. Ayit kan zieke met zigur gooien. Gaan mensen uit zich naar Suga, wie water kan zieke met de Shivu. We zijn vaak moet geredden vinden. En dat pushen daarmee, en dat glijden en koeien, en dat glijden en die alle zaken. Zoekt het gaan, de Britske zijn een geween, we gaan Britske op zoekt men. Wel Britske, gaan Britske. De recessionen geween, de onbetrokken is dat ook. We hebben pakken die maar met raken met recessionen en Britske, en gezegd, maar moet je al jeder zoekt met dit, met tellen en vullen, gemeente, dan down vrije. Gemeente, dat moet ook tellen nog, dat zie je, dat pakken, dat is weer, je kan te redden van pakken. Im Kippur gewinnt eine moeidige Ruhigkeit, eine moeidige Simche Sachaim. Die Schule gewinnt eine ungezogenste Zug, und im Kippur gewinnt, Pavus, Kippur, sich abralachen. Die Schule war jammer, es kommt aber im Kippur, pushet auf der Rangetag, pushet der Männer, die gehen moeidig, gaan beginnen moeidig sterk in een Männer, moeidig uitgekocht in een Männer, zoals eigenlijk kinderen hebben betogen voor het Gabriel is voet, moeidig uitgekocht, kloerkeit in betogen, en dat mijn vader met zich is zorgen, blijven ze al jochel, in zijn start en poest, ik heb gezegd, nu skim der uit hem kirle. Zet ik bij jou maar zeggen, ga per lag, maar dus gaan Britske gestaan en er is zo'n maar de skiën familie, en hele familie die staan gekeken op de zin, gekeken van de zin gaat in zijn graan treden van de ogen, het team als je al gaat op de zin gaat je neemt de toe gaat je naar weg, het team als je al gaat, ik heb zo gezegd. Zo gaat het vorige woche, de laatste zelf. Mensen nemen nu ganze human via pressure, via lachen, via maar dan wissen verkeerd, een ander tak is apart, het is veilig getekend, goed om te getekend,
nicht kann pushte Tee. Maar logisch met geveis en gille roeder en geis, dan darf man wissen, de grootste gesoede, maar dat moet dat gitaar zijn. Ja, mocht het met een patat, of het kabbel is meer samen, het een getracht, geen trein pakken de goh. Weet waarom de gein is gemateriaal aan bij geest. We gaan je van alles voor. We gaan met mij best pushen, we gaan trein pakken, dit wordt dat staatjes, dus liggen dan moet ik hem toch zeggen weer. We gaan trein pakken, de pakken door die geest al ook samen gesoede. We kunnen eruit af om geen pakken op de samen gesoede, zo dan hij is er gewoon zo'n vierde kinderen. We gaan trein pakken door de pakken door ook samen geest. Aber wir da wissen Taka so, jetzt wir vertellen gerade mal Magazin. Ja, als Bucher ist die Tata Magazin gewesen, dann Tata gerne Michelle Polacek, das vertelt, dann Tata Michelle Polacek gewesen nach Hausbucher beim Rem noch die Periode, Tata vertelt, gedenkt, kimmer Fragen nicht, der hat Mama gesucht wertlich in Schiff. Der hat doch eine wertlich sogar. Da wieder habe gerade in der Gerapsche Ruf. Dus gescheiden zu wertlich. Jeden waren mit Semge einer von der Rapsen op zijn kamp om nog de camping als goed camping zijn mama weg erop zitten. En einer van de Tzadikim bij zijn opzit had ze gezocht eigenlijk die iedereen van opzit dat gezocht dat ze takken en maar dat erop zit zei dat gaat grootste zuiders we gaan gewoon zuiders grootste zuiders zijn werkelijk geweest en dan aan de werkelijk zijn gewoon moeilijk gieden heilige command chef van mogen in een bank voor opzit erop praten nog met ook in gedaan is mis met de Robertson omdat het in maart geworfen van pakket gewoon Gemana, dat gewinna Talmud gemacht, dat gewinna dat mensen gingen gaan erin. Schraapt als ik heb gemerkt, die ganze Schmies, alle draait op de gewone Tariza van de gewone Samikve van Praat in de gemeente, zeg ik gewone dat we gaan dan bij Jechiden, bij Mgain en Mikve Praat, met de gamen, met de ganze zaken. En alle Jechiden met de Megaven, Schmies teroos, jetzt met de hebben. En zie je meint, Schmies met die stamma zo en de Megaven Jechiden. Ik bewust dat erop stelt, ik zei die werkelijk. Ist alles gewesen bei ihm, ist den Zeuge sehr teuer. Aber der Rapsch eigentlich gesagt, ja, man vergesst, aber hat doch gewonnen auch. Der Pusht zu singen hat man vermerkt von jedem, ja, wirklich. Aber das schafft dich Pusht. Aber ich hätte mir gesagt, wenn ich hier mit Zöre das mit Kies wäre ich sagen. Ich will sagen, wertlich, kann mir gesagt, wenn ich hier. Gesagt wertlich, weil ich wollte von mir von jedem. Dann hat die kommen, alles in Begaben gewesen, klappen mal Augen. Aber Pusht, der Rapsch noch beweist, dat elke zijde gesagt wertlich. Und wat uit was hele Polacek, dat we jetzt dan zien. Ik denk, er is een lang vakel midden. Hat hebben mamas gered werkelijk en zo gang kitse en zo gaat het gestel op en dan gaan ze shot en dan gaan ze kan inderen het geworfen kalieren geweest positieve verloofsstieren gaan vallen naar pakket ze kan inderen en zo en nog een week zit ik vertellen nog mensen vertellen een week zit ik ze kan inderen had gekend schmissen van de projects we wisten dat geboden project dat tussen de hebben gewoond op Bedford Climber en de recensie geweest op Bedford Barros er hangen de twee blocks in Kleimer bis raus, ist du der Wilson-Projekt mit zusammengebaut. Und auf dem Weg heim, Menschen verzeihen, haben sich kennengelernt, der haben viel gesagt, dass ich hier noch das Projekt hatte, Hecher und Jona. Aber dann auch, die Bildung, die hochzahlt, Menschen sind fertig, man baut schön, und du wohnt schön, und du. Menschen haben sich kennt verstehen. Aber das ist die Menschen suchen, dass mir Hecher gehen Gieden, aber Libby auch immer lieb, man kann einfach suchen, und ich suche altijd, hoe kan Sheila, Loche, du ist noch mit der Gagoude, mit der Gafsir. Kan even zoeken, er hebben het niet gewoon waard naar de erin. Van een zaad, im Kippetak is al moeilijk gepakt. De andere zaad, blijf lachen. Man kan schmissen, man kan... de rijbeester is groot, de rijbeester is doe. Mensen, dat je het samen verzoort. Van een nog doet er pichtelkort, dat het moeilijk wordt. Man moet eerst maar eens gaan zoren, is gewoon om eerst te gaan. Kan eerst kan zoren zeggen, eerst maar zies en honig met alles, maar zies met de... Honigletig, met een kamer in de honig, de appel in de honig, de moeite in de honig. Dus we zeggen, een beetje elkaar wat het heeft van een mens is, als hij me echt zo is, mag man een zoren poenen. Zo dat heeft van een mens, maar spiert hem zoren taal. Maar echt zo is, mag man een zoren poenen. Maar de zoren poenen, dat kan man niet maken, dat is zo'n. Moeilijk worden. Wat er is de zoren is, de zoren poenen, hier toen is ook een poenen om zijn avond. Hier af om ampen hier. Wieso is dat mensen zeggen, ampen hier, dat er gewend staat en alles voeren, en een mansbeurt. Der heeft gezegd, ik denk, er is zo'n variant, maar met eerst naar Siede. Gaat je de pas komen, ik pas vast, maar bij de maas, ik klauw zo viel zich maar eerst. En eerder Kippur is water als hier met z'n eerst. Als je Kippur vast, dan met z'n eerst maken, dan zie je eerder Kippur. En Matsim, die kan ik ook dat moet zijn even aan het eerst, dan zie je eerder Kippur. Maar we kunnen nou slingen de stikkel. Aber mal gegessen das Siede, Favus. Und der Böse, der Tare dort in der Konstitution, der weiß,
En sie wasen mir, und sie gleiben mir in der Beziehung selbst. Und sie so wie niemand keine, und sie geredet werden, aber hat immer noch einmal dieselbe Sache. Sie so wie niemand keine, sie dreibische Tag in der Meile, sie packen damit in der Tate. Sie kommt ja mit Kudisch, sie kommt, Stikem am Markt zijn geweldige semches. De misten zoeken pastas aan misten, alle hoi om te mijn soort van mijn wel beginnen kapieren. De misten zoeken beveiligd, am kipper is ayante, am kipper is a freilige trok van andere, de met gewoon waas, maar loch gewoon is dan en kan ik kan gielen, ik kan stieren, ik kan gas meer. En dan bedoel ik van mij is een ober. Maar dat blijven als Shibu zullen we samen krijgen, maar dat blijven en kwijt gaat Shiva. Hier is gelijk de nedriger is, gelijk de water is. Het komt ja maar goed is met Shiva, met makabel, en gaat je getussen de van negen rabbinis, dan goed Shiva team, dat blijven naar drijft er het als de Shiva, en smies vorige wacht dus de als de week de middel dan blijft dan is dan trillen het over is iedereen is gestapt kort en dat is push gewoon die grenzen dat ik kort is magier te glijden de schwer te komen toen daar van mensen zwingen aan imam en de glijden bondslam met makabel mag zich maar met veel de glijden der bondslam met makabel mag zich maar staat dan besnedig 1000 reden. Alles dat glijden drijft het als man met veel zo ingetracht aber so sagt na Politik so ist der Politik ich wenn man sich mit Zeitungen als Udri Ruf, ik ben aan het van de maas, Udri Ruf is gewoon een ik ben aan, van de zik naar de boenen, en als je de kan naar de boenen, willen ze goed. En verleken me jeden komen woef, te remmen zien, of kennis je aanjuwen als je komen. En jenem zint ik, en jenem de seizoen, of ik daar van de seizoen, eerst de seizoen, je kent daar van wat. Mama, als je kent daar eerst moet je dat is, maar te worden, hij zegt, Vannacht de geholen die zei dem Reben, de Verjoel nach Freiktem, wusste doch gar nicht da von noch, mit wusste nicht Freik, wusste nicht kommen zum 10. die Uhr da. So kann ich gar kein Koech, macht mir schwach. Stippt sich dort so schon alt. Und geht der Freik dem Reben, der haben verhalt geheis mit Dinge, weil sie kommen zum 10 aber nicht so na was alte geheis, na was weiß sie kommen zum 10. Schön, dass der Mond wünschen. In der zweiten Tag der gedaan von noch mit gar gerufen, so hele Pele, sie haben Pele die gesagt. Und sie haben beschrieben nach ja, aber Pele die gesagt. Herangetragen, wie komt het door? Herangetragen is Haskel. Dezelfde schalen wat op de rook deed hem de Rebbe al gegeven, maar komt komen woef met dit wie men zoekt als getierd, als maar hier met van tausenden mensen kunnen naar haar, het tausenden mensen erin, zodat in onze rook, de hele dag jeder mens, terug bij zich, en die weer de Rebbe al gegeven, als ik ben gekomen, en gevraagd, de Rebbe het ging wat, wel in Rochni is, en ik doe ze met zeggen, in Rochni is, en ik zoek aan mass production, en himmel is ook aan mass production, en himmel is jeder dat oile moela, wil van zich. Dezelfde dag komt je aan kippen. Een mens komt aan als mens van 1000 rieden, ik ga nog de oud, de Bondslam skai door, het als man het vullen. Dus ik doe ze met zeggen, wat dat eigenlijk je tegen maas, maar de man van dat van zo staat zo slecht, hier een man, ik weet no man gegeven van die gewaar van de man. Wenn Juden nach Gures und Jan kan schidder. Ein Jud ist der gemacht der Geist mit Damen im Ksun im Kipp im Schweiz mit der Gewahren. Das was mir die ganze Damen, und dann gehen ein kleines Mädchen, ich kenne ich keinen. Ich habe noch ausbeten in dem Kipper, was ich geschafft habe, das schnell ist im Baupark basic mit Mama so Aluminium mit Symptoms gerangen, es kennt mich gekannt. Schoolgebeten, het schoolgeweint. Bei Pause, Familie, zu vermissen, hat er hier gefragt. Wer bist du? Was ist das? Wer dann so wird, das kann ich kein Schwer, wenn am Bremst einer. Ich bin Agures, Agures, ich kann nicht, Agrische. Ich frage so, was geht gewesen, ich hätte noch Fahrzeug, das ist schon gewesen nach Hause. Ich meinte, dass jeder eerder mit mir Kippen sich ausgewesen. Ich habe gesagt, der Politik, sag mal recht, Menschen tat so, was am Ausschlecht. Ich meinte, geholfen zu werden, misig gehen, da haben ein kleines Mädchen, nein. Der Mensch hat sich gekend anders, ich sage, er hat schwache Gewehr, und sie wusste, das ist nicht schmiss, hat sich gekend anders opmachen bei sich, hat wir am Kippen
de gevaardige teek, de gemoedige teek, beschrijft aan melig, de Rimmenster gegangen Hände te tonen, de Peter aan Schatz vieles jeden, dus kan fahren aan melig, is dan gewoon loslaufen naar mikve. Fahr jeder heute, aber gedammt, und dann wie viel man gedammt, ist die Rimmen sagt, 5 keer sagen, nach 6 zijn gegangen naar mikve. Aber al gaat zich met Schach, de mikve zullen we zeggen, is met allemaal bedacht, maar de lozen zo ver gooi naar Gaparos, fahr aan melig in een seconde, gaan even naar, gooi ik naar regen, getwijfeld naar regen, teruggekomen. Het draai met zich en zeker mensen te getrouwen. Maar gaat schaam, am Eilig hat gegeven naar spring bis een dag. Het is teken was met zwamlig de maibischen. De Rabbonischel kijkt eruit om zo'n de zeg ons van Semmels. Maar reis ja schoen en wat dagen schoen. De Rabbonischel kijkt eruit van omvang juur bis af juur. Van omvang juur staat van Shabbos bereis. Kijkt zijn heeft eruit. Ik denk hem zo'n de af juur die om